En wij vervolgen nu met een experimenteel nummer. We doen vanavond hier voor het eerst. Zult u wel merken ook trouwens. We doen alles voor het eerst. Het is surrealistisch. Zeer zuur. En het is... Als u denkt, ik kan meezingen, mag u rustig meedoen met ons. Het is Pa, wat doen we nou met Ma de nieuwe schoenla? Pa, wat doen we nou met Ma de nieuwe schoenla? Is er helemaal geen bietje aan te doen? Louis Toesie hoeft er niet te laat naast te gaan, aan de greep en naast in af en toe. Pa, wat doen we nou met mama's blauwe boezelaar? Heeft u helemaal geen vieze oude doek? Schoenen poetsen met zeep, leren slapper haar aan de regen draait en haar bezoek. Oh, hey, touw. Oh, hey, touw. Allemaal. Pa, wat doen we nou met Ma de nieuwe schoenen? Is er helemaal geen bietje aan te doen? Louis Toesie hoeft er niet te laat naast te gaan, aan de greep en naast in haar bezoek. Pa, wat doen we nou met mama's blauwe boezelaar? Heeft u helemaal geen vieze oude doek? Schoenen poetsen met de zeep, leren slapper haar aan de regen draait en haar bezoek. Oh, hey, now. Oh, hey, now. Ik ben nou wel genoeg, zeg. Ik heb geen lucht meer. Nou ja, even ademhalen, ja? En pa, wat doen we nou met Ma de schoen?